Huntje is toes. Zoete huur, hè? Nou nog... Ah, daar is immers. Een bijzonder goede ochtend. Marlies. Ja. Ja? Ja. Ja, dat staat hier. Oh. Ja. Wat gaan we weer zien? Nee. Onderweg van alleen. Ach toe. Ja, ach toe. Ja, inderdaad. En we hadden de garagedeur gezien. Ah, zo op die manier. Ga dan wil ik boterham komen eten. Hoor ons gaat ik boterham met eten. Wee? Vuur? Normaal niet. Ook je wordt een boterham aan. Ja, ik dacht dat er een boterham wil komen eten. Wee? Ja. Nou. Nee, we komen net van de koffie af. Maar we zogen de garagedeur. garagepoort, ja. En we dachten, wat een grappige garagepoort. Wat voor verhaal zit erachter? Ja, wat voor ideeën zitten hingen. Normaal niet. Die is al jaren en die is gemaakt door een kunstenaar. Ja. Die is toen begonnen. Dat was zijn allereerste kunstwerk. Ja, dat is zijn allereerste. Dat had ook een hele, wie moet ik dat zeggen, de piano gemaakt op zo'n garagepoort bij een winkel en dat. En na de hand is hij groter geworden. Wat een mok. Ja, mokje tegen. Ja, dat is En een jonge jongen. Dan ziet je. En dan hebben we nog een Tim. Ja, dit Ja, is maar de die zoon is er met met het- uit huis. Die is voet gegaan. Dat is eruit. Hey, Maar maar dat is wat. niet van mok. Die graadspoor worden dus sterk. Ja. Dus hebben we toen een nieuwe gepakt. Een nieuwe graffiti spuiter. Een schoonmaat.eu. Dat is heel bekend. Ja? Ja, NOAD is internationaal. Dingen namen van spuiter. Norge geweldig. Oh, dus die is daarna is die doorgebroken. Ja, Ja. ja bijvoorbeeld. Nee, niet door, nou, dan worden we al bezig met kleinere Maar dingen. waarom twee. Het zien papegaaien, hè? Ja, maar dat Ja. zijn vier. Dat ziet geen! We zijn toen naar Rustig geweest. Brussel geweest. Ja. Ja, en de voelen toen een Kadendaag met die twee papegaaien. En Frans zelf ook een papegaai. Oh, dus wat ik huur is helemaal geen een hond. Dat is een Nee, dat is papegaai. een Nee, is papegaai. anders twee jong. En twee jongen zitten daar. Oh, toch? Ja. Oh, toch. Ja. Ja. Maar ik heb hem nog niet gehuurd, de papegaai. Oh, daar zit hij in de rek. Normaal wanneer je het huurt dan... Oh, Ah, ja. Ja, ik ben aan het poetsen. Kijk eens. En dan moet de papegaai even opschuiven. Kom eens kijken, Jan. Nee. Oh, zie dat toch? Want hij werd gepoetst, dan moet hij opschuiven. Hij is mobiel. Mhm. Maar hij weg. Zet ze Dat niks? is 42 jaar oud. Maar zo lang heb je hem toch nog niet? Ja. Jawel. Echt waar? Ja. Oh. Ja. En wie had er? Jumbo. Jumbo? Jumbo. is Jumbo. Zeg eens, schat. Dat is het. Ja, nou had ze er monken, hoor. Mhm. Fantastisch. Maar dan moet je pas boezen. Hey, ziet je van Simpelveld? Ja. Ik vind het Limburgs van ook ik vind het prachtig. Vind ik echt mooi. En G? Kerkruidser. Oké, dus G ziet import. Ja. Ja. Ja, met 11 jaar ben ik hier aangekomen. Hé, maar nog heel even terugkomend op de papegaaien, Mhm. de Pirates of the Caribbean. Ja. G zit er wel redelijk Mhm. Gemütlich bij. Want je te drinken, wat wil ze nog nee, maar ik meer? bedoel dat je er nogal bloterig bij zit. Oh. Vind je? Had je het opgesmeerd? Een papegaai heeft toch ook niks aan? Ja, maar dat klopt. Maar je hebt toch in een totaal andere hoedanigheid de deur naar de open gemaakt. Ja. Dat was de vrije inspiratie van Van de de kunstenaar. kunstenaar. Ja. Ja, van Romaat. Ik neem toch aan dat je er Mhm. wel veel opmerkingen over Ja. gehad hebt of niet. En nog Ja. steeds, Nog. Ja. Als dat nu staan blijven, kijken blijven. Ja. zelfs dat nu aanbellen. Nee. Nee, Dat niet. niet. Dat Dat is is eerste. nog wel foto's maken. Hey, maar je ziet wel, je hield wel van kleur.
Ja, ich war nicht. Ja. Ja, want Ich wollte alles in Kleur haben, ich hab nicht für schwarz-weiß. Nee, absoluut niet. En dan wel, kan er even achterom kijken, dat is heel groot. Had een naringtekening Tekening gemaakt. Ja, Van graffiti is dat, van spuiterij. een olifant. Mogen we? Jo. Een olifant? Ja. Ja. Wie geeft dit op? Ja, ze komt eigenlijk via het peursgemaakt. Nog zo hingen hem? Via de garagedeur? Nee. Nee, Oh, is nog een peurtje? Oké. Cool. Oh ja. Dat zien wij. Geweldig. Ja, en dan natuurlijk Jumbo binnen nog, hè? Ik huur het. Oh, je hebt ook een bel. Dus dat is een... dit giet hier nog een huurlijn door. Och, kijk nou toch! Even het verder doen. Ziet je aan de vuurjors Ik ben een schoonmaak? poetsen, joh. Kijk, Dus overal staat alles in de weg. begon ze te kriebelen. Ja. Ja? Het Herman en Marlies Hufke. Ja, dan gaan we wat bruin krijgen. Sinds 1979? Ja, wie voor getrouwd zijn. Oké. En dan komen de kameraad voor hem, daar komt hem mee. Hey Ben, wil je een keer op tv? Eindelijk! Oh, wow. Ja! This is your moment! Ja. Kijk nou toch! Dat is ook van Goormaat. Maar het leuke vind ik, is dat niet alleen de twee papegaaien op de garagepoort, maar ook er zit een leuke knipoog in. Ja. Want een olifant op zo'n tak, ja, dat kan natuurlijk niet. Nee, maar de grap De is wat hij luchtwafel zelf die, Die maakt, kumper erin. is Voor die bang rups? voor Is die voor rupstor. Oh, hij is bang voor de rups. Is dat rupsje nooit genoeg? Echt? De eikenprocessierups. Het moet Of zo eigenlijk, gaat. het moet eigenlijk een moes zijn. Ja. Maar de hou hij zo gaat, nee. Dat zet geen kringen, is bang voor de Precies. moes. Het werd een rups. Geweldig. Ja. En wie lang zit hij er al? Oh, Ja, of het zijn denk ik hoor. Ja, of 10 zit erop. En heeft er door nog iets van een coating overheen gedaan? Of blieft dat... Nee, de steen is heel slecht vooraf branden. Dat is jammer, want dat gliet het los. Ja, ja, ze verzet of zo. Maar als je nu goed kijkt, dan kijkt de genoeg. Als je daar begint ogen te wel. lopen, Ja. dan kunt je ogen met. Verrek! Inderdaad! En als je in de duister kunt zijn, dan is het ganz raar. Want dan branden er 2 lampen onder. En dan kijkt hij dich echt zo naar. Dat is naar de tuin hier. Wacht, als jij nou een stukje dekant opgooit, dan ga ik met nog mee. En dan eens kijken, Ben, of jij dat in beeld kunt brengen. Of die olifant met jou meekijkt als jij voorbij loopt. Moet je kijken, zei je. Dus kijk hier. Ja, ik had het direct in de gaten. Ja, want het kenmerk van Goormaat is ogen. Ogen. Ja. Dat is zien... Nog nooit je ervan gezien? Nee, Dat ik is ken toch hem gar zo niet. Dat is van Limburg. bekend. Van Limburg. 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 Ja. Nee, maar hoe deze komt rijden? Ja, Ja, ik ben absoluut. een Noord-Limburger. Hè, dus Ah, zo. het kan zien dat er nog wel eens wat aan mij voorbij gaat. Ja. Pak goormaat.eu en vangst hem. Oké. Zie je het er alle niet gemaakt? Internationaal is dat. Oh, Inmiddels. geweldig. Ja. Kent je James Jetlag? nee. Kijk, dat ken ik dan weer. Maar die is ook van deze komt rijden. Nee, ik ga maar wel daar hebben we ook Jetlag eens een als keer gedaan. daar hebben we ook eens een keer iets van in. Dat Ja. was ook hier in de buurt. Maar ja, goed, in deze regio hebben we natuurlijk ook al een naam hoog te houden met dit soort werk, graffiti. Hè, in Heerlen tegen de murals. Ja. murals en de flats. Ja. Ja. Dat klopt. Mag je... Het is, Dat het is, hij, hoor. ja, het is een complete dierentuin. Papegaaien, olifanten, Kippen, doeven. vlinders, krijen. En een schoop met een zuidwestertje op. Ja. Waar heb je die gevonden? Heerlijk. Kiezen met verschillende kleuren stievelen. Is dat ook nog van nog? Oh, dat is de buur. Oh, wel een hekje richting de buren. Al jaren, 40 jaar. Oh, dus je komt ook bij elkaar over de Iedere vloer. dag.
Kijk, Mhm. beter een goede buur Ja, dan een verre vriend. Juist. Ga voor naar deze kant. Ja. Wat bleef? Ga voor aan deze kant. Ook een hek. Ja. Oké. Voorlopig winnen we er eng en naar achterom. Heel goed. Heel goed. Eh, Dat huren we geer. Ja. En de tortelduifjes. ja. En dat zijn er precies 2. Nee, daar zitten er 7. Oh, Zijn het daar? Kijk eens. Oh, daar zitten er. Kijk. ik dacht al, die stond ook model voor. Nee. 2 zitten er, hè? Ja, dat Leuk vind, huur. dat vindt Verdikkie. dat stip vindt het niks. Kijk, Lupvoet. Heel Lupvoet.